Twee Jacobspaar. Twee koppen. Ik ben altijd twee koppen. Jawel, smarga kont en kneppelaar. Jawel, hop. Ja, dat wordt niet We zijn hier in Jeensum en hier gaat straks de tocht beginnen. Dat is een tocht door het stroomdal van het Koningsdiep en de Born. Hier achter mij ligt de Born. En mensen gaan een tocht maken door dat stroomdal met de bus. Ze stappen uit in 6 dorpen en in die 6 dorpen gebeurt er iets bijzonders, iets theatraals. Geweldig. Dit is echt iets geweldigs. En wij vinden het prachtig dat we dit nog een keer meemaken kunnen. En we begonnen dus van de morgen al in Jersum. En toen in Akrum daar, dat we weer Derel gauw van bij Wijnje, dus in Nes bij Akrum. Dit wie als toerist in eigen plak, in eigen dorp. En we toch zelf ik mij met het Meet at the Fountains. Want morgen maar was jongen met het Chanticoor. Dus morgen ben ik verkleid. En nu hak ik de stroomvoet maar ophellen. Uit Akrum dan ga je toch wel een beetje de sfeer. Maar wat we nog dat nooit aan mij maken, dat is geweldig. Dat sommige mensen na 12 uur per dag lang werken, dat 6 dagen in de week met slecht en weinig en amper eten in de maag, er net zoals fokken er bijna dood bij neervallen. En mevrouw maakt er gewoon foto's van. Seconde! Een seconde! Exact! Nou goed dan, 8%, 15% van de prijs in de winkel. Nou, klaar. En na deze hele poppenkast, binnen 2 minuten in die bus zijn. Kom op! Het is net al jammer als het vroeger zou gaan. Kan je je net voorstellen. Maar het is zeker ver gebeurd. En die baas die moet al een beetje inkrimpen. Dus. Maar Jodine geeft hem mooi in opstand? Ja, zeker. Ja, dat had ik er wel mee. Lippen op! Ik vind het ook weer heel mooi om in het oude Weekse staan te zijn. Van de morgen met de boottocht, wie al heel onverwacht, een Jos ding, dus ik weet niet hier dat het er weer. En nou, Akrum weer natuurlijk kolossaal op zich, hele protte meisje, maar de komst in, in Beestersweg, daar staat zo'n koortensjong, die meisjes doen een hele protte werk. En het lijkt het allemaal zo makkelijk, maar het kost zo volle moeite om het kleren te krijgen. Dus top voor die meisjes.